houden, durft de communautaire koorts alles hoog oplopen. U herinnert zich natuurlijk het spandoek, je bent de schaam van België, dat de supporters van Bergen vorige week ophingen als reactie op anti-Waalse liedjes van Racing Genk. Maar hoe zat dat gisteren bij de komst van A-agent? Stijn van Baarle was er voor ons en hij hoorde opnieuw spreekoren. Een half uur voor de wedstrijd, de supporters van A-agent komen aan in Bergen. En de Vlaamse leeuw mag in dit Waals bastion natuurlijk niet ontbreken. Dat is gewoon toen dat ik Vlaming ben, een Vlaamse ploeg, tegen een Waalse ploeg. Gewoon een keer zeggen, vuile Waal. Maar omgekeerd is dat ook, San Flamand. Hè. Dus we maken het uit. Om de ploeg op een positieve manier aan te sturen, weet al. Enkel pro-ploeg en niet anti. Het is de supporters van Gent geraden, want de fans van Bergen zijn die anti-Waalse kakaliedjes meer dan beu. Les insultes, on en subit de jour en jour. Les insultes. Les Wallons, c'est du caca. Les Wallons aussi, les Wallons là. On aurait peut-être pas dû mettre tuer la honte de la Belgique, mais pour moi, c'est pas vraiment un insulte par rapport à Wallon caca. Quoi. Bon, De Gentse supporters gedragen zich voorbeeldig tot 20 minuten voor tijd. Topschutter Perbet Bergen op voorsprong zet. En dan is het hek van de Dam. Ivan de Witte, de voorzitter van Gent en van de Pro League, kan er niet om lachen. En ook Tim Matthijs, Vlaming in Waalse loondienst, betreurt de spreekkoren. Hier wordt er goed gewerkt. Of dat er buiten is, dat kan ik u niet zeggen. Dat kan zijn dat ze niet werken, maar ik ga me daar niet te veel aan uitspraken. Ik ben daar tegen en ook al zijn dat de supporters van Gent, dan roep ik ze hard op om hiermee te stoppen. Maar kan dit een staartje krijgen? Kan de voetbalbond ingrijpen en zeggen van stadionverbod? Dat denk ik niet. Zij hebben dat ook niet gedaan in andere gevallen, maar een waarschuwing lijkt mij misschien toch wel op zijn plaats. Van op de stip wordt het uiteindelijk 1-1 in Bergen-Gent. En na de match zijn de Buffalo-fans zich van geen kwaad meer bewust. Als we dat al mee mogen zeggen, hè, wat is er mis mee? Vorige week heeft Bergen een spandoek gemaakt van de schaam van België. Als dat al mee mag, hè, die mensen gaan daarvoor beboet worden. Wat is dat? Allee, dat kan toch niet? Als je dat al mee mag, waarom niet?